Malone CB. Ray, ten eerste thanks dat je bij ons wilt instappen. Altijd. Yes? Hey man, Jullie man. rustig. Thank you, welkom. Thank you guys for having me. Yes. Niet vergeten, je hebt ook al water daar. Ik heb awa. Als je te veel praten. Sponsor. Oh, wat Kijk, zeg maar dat zo. Nee, Ja. komt wel. Jullie zijn goed bezig. Laten we gewoon even bij het begin beginnen. Riandy Holder, wat voor persoon is dat? Riandy Holder. Riandy Holder is een guy die van kleins af aan heel fantasierijk is en durft te dromen. Ja. En ik ben niet alleen een dromer, ik ben ook een doener, zeg maar. Dus als ik ken mezelf goed genoeg om te weten of een droom bij mij past. En ik ga er altijd gewoon 100% voor. Ik ben eigenlijk alles of niets. Zo, dat is Riandy. Die eigenlijk Ray-Base is geworden. Ja. Daar gaan we het zo meteen over hebben, hoe die naam ontwikkeld is. Maar als je jezelf mag omschrijven hoe je vroeger was, op school, thuis. School, thuis. Ja, thuis. Ik ben opgegroeid in een warm gezin. Eerst met mijn vader en mijn moeder. En daarna in 1994 kreeg ik een broertje erbij, Shandy. Tot zover de familie samen was het echt een leuke tijd. Ik was altijd pretty much met mezelf bezig, want mijn broertje kwam pas 8 jaar later. Dus ik ben heel lang enigskind geweest. Dus, en mijn vader studeerde, toen ik heel klein was, studeerde hij nog. Dus ik zag hem amper, dus ik was heel veel met mijn moeder. Het was een hele leuke tijd. Ik miste mijn vader wel heel erg. Dus in mijn opvoeding heb ik vooral in het begin niet zo heel veel tijd met hem doorgebracht. Ja. Bij mijn moeder was het even wel gezellig. Ik moest heel vaak van haar lezen. Dat is iets wat ik tot de dag van vandaag haar dankbaar ben. Dat ze dat heel vroeg had meegegeven. Ja. In groep 1, in groep 2 kon ik al lezen. Dus kwamen ze met zo'n kleurboek zo met een titel. Dus in plaats van dat vragen ze je, wat zie je hier? Zie jij een circus? Nee. Nou, ik zie een zwembad. Ja, hoe weet je dat? Er staat zwembad erboven. Dus mijn moeder had me de voorsprong gegeven, man. Dus, en nog steeds. Lezen brengt wijsdom, weet je. En het blijft langer in je hoofd zitten dan alleen maar video's checken of whatever. Dus ik kijk terug naar een leuke tijd. Ik heb ook op Bonaire gewoond. Dus uiteindelijk, nadat mijn vader klaar was met studeren. Want je bent op Curaçao geboren. Maar toen ik 1 jaar oud was, kwam mijn vader studeren in Utrecht. Maar we woonden zelf in Zwolle. En toen hij klaar was, gingen we naar Curaçao om te wonen. Toen was ik 7,5 ongeveer. Ja. En daar 2 jaar gewoond. Dat was echt een culture clash voor mij. Want ik was in Zwolle opgegroeid als een van de enige, melanin guys. Altijd de enige in de klas. En, maar ze behandelden me altijd speciaal, bijzonder. Dus ik heb nooit gedoe gehad of zo. Kom je op Curaçao, dan heb je te maken met bijgeloof en charisma en de duivel is los. Wat gebeurt hier allemaal, man? En je moet naar school, dan moet je een uniform aan. Ja. Maar de schoenen zijn niet uniform. Iedereen had Nike's, die ene had nep Nike's, dat ze die Nike zo gaan snijden met die scheermesje. Scheppen. Ja, man.
En nou, daar 2 jaar eigenlijk gewoond. Want mijn vader werd promoot als directeur van het kadaster op Bonaire. Dus Bonaire was weer een totaal andere wereld. Dat was heel... de eerste keer dat ik naar Bonaire ging, werd ik gelijk verliefd op het eiland. Want Curaçao is mooi, maar Bonaire is wat kleiner. En je voelt echt dat je op een eiland zit. Dus dat omringd is door water en zo. En echt. En ja, daar bleven we eigenlijk 8 jaar wonen totdat mijn ouders gescheiden waren. En de mensen zelf? Als je de Curaçaose mensen en de Bonaireaanse mensen vergelijkt? Ik wil dit netjes zeggen, ik wil geen beef veroorzaken tussen Bonaireaan en Curaçao. Ik hou van allebei. Ja, ik vind de Curaçaoenaar iets, mezelf ook als Curaçaoenaar, iets meer, hoe moet je het zeggen, brabo, iets meer, we zijn iets brutaal, iets mondiger. Ja. En de Bonaireaan iets meer tranquilo, iets meer rustig. Ja. Je zou het kunnen vergelijken met Nederland en België dus. Ja, zoiets. De Bonaireaan is ook iets dichter bij de natuur. Weet je? Dus als ik op Bonaire opgroeide, ging ik met mijn vrienden, in plaats van Nintendo spelen, wat we ook wel deden, gingen we gewoon vissen, man. Gaat gewoon je bike op, ga je vissen, kijken wat je thuis naar huis meeneemt en eet je eigen vis gewoon. En dat had ik op Curaçao nooit meegemaakt, wat ik had gezien. Dan noem je dat Coromenti Buricos, ezeltje, dat heb ik wel gezien. Dat heb ik ook, ik ben op Cerro Fortuna Bio opgegroeid. Ja. Dus dan zie je dat soort dingen ook. Nou, Bonaire was iets meer natuur. Ik heb veel gelopen daar. Ik heb volgens mij het hele eiland wel gelopen. Oké. Als ik je vraag wat Curaçao voor jou betekent, wat zou je zeggen? Curaçao? Of wat is Curaçao voor jou? Curaçao is... Ik heb mezelf heel lang geïdentificeerd als... althans Curaçao geïdentificeerd als mijn huis. Of mijn thuisbasis. Ja. Maar ik ben de afgelopen tijd bezig met een soort van research van wie ben ik eigenlijk? Wie ben ik? Dus ik ben op Curaçao geboren. Maar wat is Curaçao eigenlijk? Ik zie Curaçao als een melting pot van heel veel historie door de kolonisatie, weet je. En iedereen is daar geweest. De Nederlanders, de Spanjaarden, de Portugezen. Dus al die invloeden zitten gewoon daar. Want Curaçao is gewoon in de wereld heeft gewoon een hele belangrijke rol gehad. We hebben niet de credits ervoor gehad. Ja. Maar zoals in de Tweede Wereldoorlog waren we gewoon en we zijn nog steeds een hele belangrijke militaire post. Ja. Dus daarom is er zoveel getrek en geduw met Venezuela en weet ik veel wat allemaal. We zijn gewoon heel erg belangrijk. Maar eigenlijk zie ik Curaçao als een bevolking dat bestaat uit mensen die eigenlijk vanuit Afrika daar zijn gezet. Mm-hmm. Die heel lang daar hebben gewerkt voor niks. Tot de slavernij is afgeschaft. Voor mij is het eigenlijk van vorm veranderd. Maar die mensen zijn nog steeds zichzelf aan het opbouwen van what really happened, waar willen we naartoe, wie zijn we eigenlijk. En zo zie ik Curaçao op dit moment. While we're talking, zo zie ik het. Ik ben daar geboren. Maar ik wil wel bijdragen aan de ontwikkeling. Aan de ontwikkeling, ja. En de ontwikkeling, ik bedoel, we hebben heel lang een relatie met Nederland en met Amerika en zo, maar ik vind gewoon dat we als Curaçao terug moeten kijken, like where we're from, waar we vandaan komen. Want er gebeurt echt heel veel in Afrika op dit moment. En ik vind dat wij daar ook bij horen. Een beetje een diep antwoord, maar dat is hoe ik het zie. Okay. Hoe kom je erbij om naar Nederland te komen? Dat is deels... Laat me eens vragen, op welke leeftijd ben je weer terug naar Nederland gekomen? Ik was 15 jaar oud. Oké. Dus je hebt ongeveer zo'n 7, 8 jaar ben je daar weer gebleven, ja? Ja. En toen ben je weer terug naar Nederland gekomen. Waarom? Zijn vraag dus. Mijn ouders waren gescheiden.
toen ik 14 was. En na de scheiding bleven we eigenlijk een jaartje in hetzelfde huis wonen. En dat zorgde destijds voor heel veel spanning, waardoor ik niet meer kon studeren op school. Dus ik begon dingen wat ik nooit deed. Ging ik leren voor een toets, scheikunde, krijg ik een 3 gewoon, door te leren gewoon. Dus mijn hoofd was er gewoon niet meer. Op een gegeven moment begon ik ook een beetje te spijbelen, want ik zag gewoon niks meer zitten. Als je thuis gewoon zo'n spanning meemaakt, dan gaat het gewoon niet. En mijn moeder besloot om ons eigenlijk voor mijn toekomst, voor onze toekomst, mijn broertje ook, om alles te pakken en gewoon de sprong te wagen en naar Nederland te komen. Echt alles achterlaten op Bonaire en hier opnieuw beginnen. Zo is het eigenlijk. Je bent dan met je moeder gekomen? Ja, klopt. Je vader gewoon in Bonaire? Die bleef achter. Hoe was dat eigenlijk, die periode voor jou zelf? Je geeft al aan, het was een moeilijke periode qua leren, moeilijk focus op school, maar daarnaast? Daarnaast is het gewoon, je ziet gewoon je familieportret gewoon scheuren, man. Ja. En dat is iets wat ik heel veel om mij heen had zien gebeuren als kind. Of, je weet toch, sommige familieleden, dan zie je gewoon dat de vader misschien niet in het gezin is. En denk je van nee, dat gaat mij niet overkomen, want mijn ouders zijn gewoon stabiel. Af en toe hebben ze wel hun dingetjes, maar die foto blijft, die portret blijft gewoon zo zoals het is. En het was heftig, man. Het was heel heftig, want ik kan me nog herinneren dat we wegreden met onze spullen, want we hadden echt alles achtergelaten. Dus mijn moeder, terwijl mijn vader studeerde destijds, was zij gewoon huisvrouw. Dus zij heeft mijn vader echt, zij heeft gewoon een gezin helpen opbouwen. Dus alles wat we hebben opgebouwd samen, lieten we gewoon achter. Dus dat was ook gewoon een schok en heel veel onzekerheid van waar gaan we naartoe als we in Nederland zijn, want natuurlijk we hadden geen huis. Dus er was een decaan bij mij op school, die was bekend bij mijn situatie en die had ons ook in huis genomen. Dus nadat we weg waren gegaan bij mijn vader, even een tijdje op Bonaire. En zij had iemand geregeld die ons in Nederland zou komen ophalen. 2002 komt eraan, we stappen uit het vliegtuig, niemand was er. Nee, maar je gaf al in het begin, net gaf je aan, je vader was weinig thuis. Dus dat ga je niet weer meemaken. Wat maakt het dan veel moeilijker dan in het begin toen hij al niet thuis was? Of weinig thuis was? Als een vader er is of niet, als hij er weinig is, dan weet je tenminste dat die deur open gaat en je ziet hem. En kijk, je hoeft niet met elkaar te praten of zo, maar gewoon ik geloof in energie. Kijk, we zitten nu met z'n drieën in de auto. Onze energies zijn gewoon samen. Als we iemand gewoon oppikken, dan zijn we met z'n vieren. Dus heel vaak merken, oké, dan moeten we gaan aanpassen. Dat is ook gewoon in de huissituatie zo. En ik heb dat echt gemerkt, man. Vooral toen we hier kwamen, dus zonder hem. Ik wist niet wat mijn positie is, man. Ben ik nou oudste zoon? Ben ik nou gelijke van mijn moeder? Ben ik de vader van mijn broertje? Of ben ik zijn grotere broer? Of ben ik ook... Dus er ontstaat gewoon kortsluiting. En dat gaat ook gewoon voor extra frictie zorgen. Want wie ben je dan? Want ik was ook 15. Op je 15e leeftijd ben je echt op zoek naar wie ben ik. Ben ik wat mijn vader wil dat ik ben? Ben ik wat mijn moeder of wat de leraar zegt? Dus het is heel erg moeilijk, man. Zocht je voor jezelf een afleiding? Afleiding? Had je wel een afleiding? Mijn enige... Dus ik ben naar Nederland gekomen met... Dus ik had geen jas of winterperiode. Dus met wat ik had, was dus wat kleding, een akoestische gitaar. En wat foto's, mijn moeder en mijn broertjes. Er was nog geen YouTube toen. Dus wat ik deed altijd was met die akoestische gitaar, ging ik voor de tv zitten, was nog de box en zo. En als ik een liedje leuk vind, ging ik gewoon de hele dag wachten totdat het liedje op tv kwam.
ging met mijn gitaar dat proberen na te doen, waardoor je hebt geen terugspoelknop destijds, dus heel vaak opnieuw spelen of dat kon niet. Dus het was echt alert zijn, proberen te memoriseren wat je hoorde en ja, zo heb ik mezelf eigenlijk leren spelen. Dus dat gitaar spelen en een beetje voetballen ook buiten was een beetje de afleiding. Kan je er wat van? Voetballen? Ik heb sport gelaten, man. Ik heb sport gelaten. Ik doe gewoon push-ups af en toe. Maar muziek heeft het wel helemaal overgenomen, man. Op Bonaire was ik wel honkballer, man. Little League wel, maar ja, ik was eerst inderdaad honkballer. Dus nogmaals, mijn vader die was niet altijd thuis. Ja. En een van de beste dingen dat hij had gedaan voor mij als kind was mij op honkbal zetten, man. Want daar kwam ik in contact met andere boys ook. Maar mijn coach, dus een Noli Oliana, was echt als een soort van vaderfiguur voor mij. Die mij, hij zag talent in mij. En hij was soms extra streng met mij, omdat hij wist dat ik kon. Dus daar was eigenlijk voor het eerst dat er een mannelijke persoon was in mijn leven die mij tijd en aandacht gaf, man. En dat heeft me echt ontzettend goed gedaan, want ik werd ook gewoon goed in honkbal. Ik speelde shortstop en ik deed gewoon altijd mijn best en ik was er altijd. En dat gaf me ook gewoon wat regelmaat in mijn dagelijks leven, want ik was eigenlijk, hoewel mijn ouders wel thuis waren, was ik toch behoorlijk op mezelf. Dus ik had mijn eigen televisie, ik hield van gamen, dus ik was altijd alleen in mijn kamer, ik had tv. Dus, maar heb je nog steeds geen contact met je vader? Ja, ik heb altijd wel het contact met hem behouden, dus elke dag belde hij. Ja, oké. Maar het is wel anders. Nu ben je al meerderjarig. Heb je me ooit gevraagd van, pa, waarom eigenlijk? Ja, zeker, man. Zeker, want op een gegeven moment, wat moeilijk is als kind is, oké, je moeder neemt je mee, maar je krijgt het hele verhaal van één kant, weet je. Maar met de tijd begin je door te beseffen van, hé, elk dubbeltje heeft zijn kant, man. Er zijn twee kanten altijd aan het verhaal, dus mijn gevoel van teleurstelling in mijn vader, op een gegeven moment werd dat meer een nieuwsgierigheid van, hé, hoe was het voor jou, man? Want ik kan het me niet voorstellen dat je gewoon chill bent, dat je vrouw, ex-vrouw, je kinderen meeneemt en je moet leven zonder je kinderen. Ja. Dus, en ik ken hem, hij laat misschien niet altijd zijn gevoelens zien, maar dat is iets, het is moeilijk, man. Ik ben nu ook vader. Ik kan me niet voorstellen dat de moeder van mijn kind naar Curaçao, Spanje of zo zou gaan met mijn zoontje en ik heb er niets over te zeggen of zo. Juist, ja. Ik zeg het gewoon, papi, minder lokeltje. Ik word gek, man. Nee, want je hebt een band met die band, dus die energy, dus... Je hebt een zoontje? Ja, ik heb een zoontje van 3, Radian. En hoe gaat dat? Het gaat ontzettend goed. Het is soms vermoeiend, zoals vandaag. Ik ben vanaf 7 uur wakker. Ik heb 100 Peppa Pig filmpjes gekeken. Ik ben gaan zwemmen. Hoe gaat dat liedje dan? Nee. Zo'n fluit. Hey. Helemaal gek. Op welk moment ben je gaan realiseren van, papa en mama zijn uit elkaar. We zijn nu in Nederland, ik heb een jongere broertje, het leven gaat door, ik moet omschakelen. Het omschakelen kwam nadat we ons eigen huis kregen, want de eerste 2,5 jaar, zeker waren we bij mensen thuis. Dus we kwamen eerst aan bij mijn opa thuis, met 8, 7 man in een eenpersoonswoning, dus je had geen privacy, niks. Dus daarom was ik ook altijd buiten. Ja. Daarna werden we door een hele liefdevolle gezin, familie Molina, werden we in huis genomen in Almere. Dus ben ik verhuisd van Amsterdam naar Almere, opnieuw beginnen. Maar ook dat is nog geen thuis. Want je voelt hoe dan ook als je bij mensen woont. Ja. En in dit land, of waar je ook gaat, als het niet je eigen dak is het gewoon niet jouw thuis. Dus
daarna weer verhuisd, want we bleven daar tijdelijk. Gingen we naar Biddinghuizen verhuizen, waar Walibi World is. Ja. Dus op een hele afstand, alsnog in Almere op school zitten. En toen kregen we gelukkig op een dag een bericht van jullie hebben een eigen woning in Amersfoort. Ja. En dat was het moment voor mij waarbij ik iets had van oké, dit is een nieuw begin. Ik ben de oudste van de zoon van mijn moeder en ik had eigenlijk een soort van pressure op mezelf gelegd van I gotta make it voor ons. Ja. Want zij heeft deze sprong gemaakt voor ons, dus ik voel me geroepen om mijn mannetje te staan en ook iets van mijn leven te maken en become somebody. En dat was inderdaad mijn moment van... Ja, wat dacht je op dat moment over Nederland? Je bent geland hier, je hebt misschien een week hier gewoond. Wat dacht je toen? Ja, in die tijd was het weer een culture shock voor mij. Want ik kom uit Bonaire, het is echt een kleine gemeenschap. Sorry, in welk jaar kwam je? 2002. 2002, ja. Het was een hele kleine gemeenschap. Dus dan kom je opeens naar een land wat groot is en de regels zijn helemaal anders. Ik zat toen ook op de middelbare school, dus dat is anders dan toen ik in Zwolle woonde op de lagere school. Dus we gaan naar de Spaanse les en zo. Zie ik een guy de hele tijd lachen en zijn ogen zijn heel rood. Ik zeg, iets klopt niet. Na de les zie ik die guy gewoon blowen en drugs was toen. Ja, drugs. Ik zie cannabis niet als drugs, maar dat was voor mij echt nieuw. Ik zat ook heel diep in de kerk, echt diep. Dus het was echt shocking van wow, ik ben gewoon in, laten we zeggen, Babylon beland, man. Dit is niet, ik moet surviven, ik moet mijn geloof vasthouden en dat soort dingen. Dus het was... Ja, dit is het geluk. Ik geloof nu op een andere manier. Ik geloof nog steeds. Voor mij ben ik nu echt gaan geloven. Ik voel me vrij. Ja. Ik ben vrij en geloof is voor mij, als je een droom hebt of als je een doel hebt, dat je niet alleen droomt, maar dat je ook gewoon daarnaartoe beweegt. En niet alleen God gaat bidden van hey, ik wil een succesvolle YouTuber worden of zo en denken dat die camera vanzelf komt. Of, I'm off that. Je hebt het net zelf ook al opgenoemd. Je had een akoestische gitaar. Op welk moment ben je in aanraking gekomen met gitaar in dit geval? Of muziek willen maken? Met muziek willen maken, dat begon op Bonaire. Want mijn moeder was op een gegeven moment, ze waren zelfs katholiek en ze werd evangelisch of Pinkster Christian eigenlijk. Ja. En ze begon ons elke zondag mee te nemen. Ik ging eerst tegen mijn wil in, gewoon ik wilde niet gaan, maar op een dag zag ik een drummer live spelen in de kerk en ik dacht van nee, wat hij doet is, het sprak me gewoon aan. Ja. Dus er komt geluid uit dat ding en als hij speelt dan raakt hij gewoon mijn... Net als je in een achtbaan zit of zo, dat gebeurde bij mij, weet je. Ik dacht van, ik wil dat ook. En mijn moeder en die guy zagen een perfecte opportunity om mij dan in de kerk te krijgen door te zeggen, oké, ik ga je wel leren, maar dan moet je wel elke zondag komen, commitment. Ja. Dus 6 weken gaan voorbij, niks. En op een gegeven moment bleef ik ook gewoon zeggen van, nou, je ziet toch dat ik ben niet gestopt met de kerk. Wil je me alsjeblieft leren? En toen kreeg ik zo'n houten, zelfgemaakte drumpad ding. Toen leerde hij mij iets kleins. En hoe ik ben, als je mij de basis geeft, ga ik gewoon zelf thuis, gewoon ziek, met discipline. Precies het doen wat ik heb gezien dat je zondag deed in de kerk. Dus zo had ik mezelf pretty much leren spelen. Eerst drums. En doordat ik door het drummen meer gehoor kreeg, kon ik ook gitaarpartijen gewoon op gehoor na spelen. Als ik nu erover nadenk, dat heb ik eigenlijk van kinds af aan. Ik kreeg vaak keyboards cadeau en zo. En muziek was voor mij meer een puzzel. Dus een melodie kan ik gewoon zoeken op dat ding en
dan speel ik gewoon een tune na. Dat is eigenlijk wat ik nog steeds doe en eigenlijk mijn basis is van mijn muzikaliteit eigenlijk. Muziek als naspelen? Naspelen, ja. Zelf componeren, want als je iets kunt naspelen kun je zelf ook creëren, ja. Zo zie ik dat. En dat was op mijn 14e gebeurd, dus mijn eerste echte aanraking met het instrument. Ja. Okay. Wat zijn de stappen die je daarna hebt gemaakt om uiteindelijk muziek echt jouw ding te maken? Verder in te verdiepen? In het begin vooral heel veel naspelen en muziek is voor mij eigenlijk gewoon een taal. Net als een baby jou napraat als je hem zinnetjes probeert te leren. Dat is muziek ook. En ik ben begonnen door heel veel te imiteren. En ja, gewoon passie, man. Passie, dus je hoeft me er niet voor wakker te maken of zo. Ik doe het gewoon vanuit mezelf. Ja. Ik begon mezelf te identificeren met muziek. En muziek te zien als een uitweg en een uitlaatklep voor mijn emoties. Want in die tijd was het gewoon moeilijk. En als ik muziek niet had als uitlaatklep, dan waren al die emoties gewoon binnengebleven. En dat had misschien negatieve invloed op mijn gedrag en hoe mijn leven zou zijn gelopen. Dus muziek als uitlaatklep en muziek maken met de juiste motivatie. Juist, ja. Dus ik wil en eigenlijk ook gewoon mezelf, dus durven te dromen dat ik ergens kom. Dingen te zeggen zoals sta ik voor de Heineken Musical, heb ik vaak gezegd van hey, ik ga ooit hier spelen. Of loop ik langs een billboard, hey, ooit gaat mijn naam daar staan. Dat soort dingen, geloof, real geloof. En dat heeft hoe dan ook, ja, op een of andere manier deuren voor mij geopend. Geloof ik. Dat is uiteindelijk goed gekomen, denk ik. Ja man, het is echt goed gekomen. Jij houdt ook van verschillende genres. Ja. Je wilt je niet focussen op één genre? Nee, als bassist is het voor mij belangrijk om open te staan voor eigenlijk alle stijlen. Want de bas is eigenlijk de groove, de spirit of the music, de vibe. Weet je, dus en ik luister ook naar bassisten die zo zijn, eigenlijk een fusion van alles. Je moet altijd kunnen spelen, man. Daar hou ik heel sterk aan vast. Want als iemand je belt, hey, ik heb een salsa gig, wat ga je doen? Wat ga je zeggen? Nee, ik kan niet. Ja. Weet je, het is schande, man. En vind je dat een schande? Ik vind dat, kijk, een populaire ritme als salsa bijvoorbeeld, moet je tenminste de basis kennen, man. Vind ik. En vooral als Curaçao, je hebt no excuus. Kijk, Curaçao is, wat ik al zei in het begin, een melting pot van verschillende invloeden, culturen. Ja. En we groeien op met reggae, we groeien op met salsa, merengue. Ritme combina is ook een mix van al die stijlen samen. Ja. Maar vroeger speelden ze ook gewoon ballads. Feesten waren gewoon ballads. Ga je gewoon Bon Jovi dansen. Heel veel kinderen zijn ze verwekt. Weet je? Dus nee man, maar over ritmecombina gesproken bijvoorbeeld. Ik weet dat jij ook in Antilliaanse bands hebt gespeeld. Ja, ik heb met Iersize, daarvan was ik de musical director een tijdje. Ja. Toen hij een band had en ik heb daarna de overstap gemaakt naar Café Royal. Ja. Dat was Divers, waar je het over hebt? Of? Nee, Iersize was solo, man. Oké, ja. Solo, ja. Dus echt Iersize was een album dieper. Ja. Daar ging hij een tijdje de album live promoten. Ja. Dat is echt een hele leuke tijd, man. Ja, heb je inderdaad die switch gemaakt naar Café Royal? Ja, man. Is dat waar de balletje begon te rollen voor jou? Of was het al? Nee, ik was altijd al in verschillende formaties. Ja. Mijn carrière was eigenlijk gewoon begonnen in de kerk. In de kerk? Toen ik in Nederland kwam, zat ik in Amsterdam in de kerk. En een paar van die Curaçaose artiesten die bekeerden tot het christendom. Ja. Begonnen dus gospelmuziek te maken met de zwaai en de flavor van ritme combina. Ja.
Dus zo heb ik guys als Billy Rodriguez ontmoet, Brian Dekkers, Amadou Katal. Die guys tilden mijn muzikaliteit aan hoog niveau, want zij komen daar vandaan. Ja, klopt. Ja. Dus we begonnen beter te spelen en zo. Maar ik heb echt heel lang in de kerk gespeeld. Ik weet niet of jullie Dwight Dissels kennen. Daar heb ik ook ooit mee gespeeld een tijdje. Ja, en eigenlijk vanuit de gospel een overstap gemaakt naar popmuziek. Met een artiest die heet John Tarifa, speel ik nog steeds mee. Die is heel close met Levi Silvani, die kennen jullie vast wel. Ja. Dus via Levi Silvani ben ik met John Tarifa in contact gekomen, ben ik nog steeds een bassist van. Ik heb ook met Nicole Bus, was ik ook bassist van voor die hele Caché-tijd. Op een dag had ik een video gepost waarbij ik een song van Caché aan het bassen was. Dus ik had de bas van Dwight weggefilterd en mijn eigen variant erop gedaan. Ja, toen had je nog geen algoritme en zo, maar het ding ging even hard, man. Dus, en dat die guys zelf begonnen te reageren van hier Size had gecomment, het enige wat ik kan zeggen is Dus zo werd ik zeg maar via social media een beetje bekend bij die guys. Ja. Maar er was gewoon geen vacature, want een bassist was er destijds nog. En op een gegeven moment had hij besloten om te remigreren, dus terug te gaan naar Curaçao. En kwam de plek vrij. En werd ik benaderd, man. En ik twijfelde geen moment, man. Zeg je eerlijk, direct. Want ik ben opgegroeid ook met de muziek. Dus Caché was vroeger vooral heel erg populair. En toen YouTube kwam ik ook in aanraking met dat soort muziek. En ik ging die feesten checken en zo. En heb ik mezelf ook weer gezegd van, ik hoop dat ik ooit dat niveau aan kan. En then it happened. Dus. Zijn ze vooruit gegaan, weet je? Vooruit gegaan? Ja, de tijden zijn veranderd, man. De tijden zijn enorm veranderd. Mensen veranderen, trends veranderen. Kijk, vroeger was comeback, wat wij eigenlijk chapo vinden, of ouderwets, dat was zeg maar mainstream. En ik denk dat we nu in een tijdshift zitten waarbij jongere mensen toch meer richting urban neigen te gaan. Of het moet meer gemengd zijn met andere invloeden. Ja. En de feesten zijn ook niet meer wat ze vroeger waren. Ik weet niet precies waarom, maar toen ik zelf in Caché zat, merkte ik van de sfeer is niet altijd wat je op die video's ziet. Ik verwacht echt dat dus iedereen aan het dansen is of zo, maar de meeste van de tijd zitten mensen niet om ze te bekritiseren of zo, maar zitten meer op hun telefoon bezig met zichzelf dan dat ze jou als muzikant de waardering geven. Want bro, je speelt dat 3 keer 45 minuten, man. Van 12 tot half 4, wat zou zijn 4 uur, dan moet je nog naar huis. Dus als muzikanten, als collega's, geven wij gewoon onze avond to entertain other people. Yeah. En dan verwachten we wel, het is nice om ook wat energie terug te krijgen en die waardering. En ja, soms was het er wel, soms was het er ook, ja, als ik voor mij kan spreken, ik zag het niet zo heel vaak. Maar ligt het aan de plek, denk je? Kan denk ik voor alle banden en alle artiesten wel gelden, denk ik. Ligt het niet aan de plek, denk je? Waar een bepaald artiest of een bepaald band komt te spelen? Ik denk dat het een samenspel is van verschillende dingen, man. Ik denk, kijk, vibes kun je niet weerstaan, man. Ik ben vorig jaar naar Reggae Lake gegaan, bijvoorbeeld. Als een groep mensen samenkomt met hetzelfde doel van, we gaan daar om lol te hebben en we gaan genieten van reggae muziek. Als iedereen met zo'n instelling komt, steken we elkaar aan. En ik begin te bewegen zonder dat ik het zelf wil, want het is een vibe, het is een collectief ding. Ja. En het voelde voor mij in die tijd van, ja, waarom komen mensen naar die feesten als ze toch op hun telefoon gaan zitten of in sommige gevallen anderen te laten zien dat ze aan het feesten zijn, terwijl ze maar je feest toch voor jezelf, je feest toch niet voor andere mensen. Dus die internet dat je betaalt op je telefoon om te snappen, dat betaal je toch voor jezelf.
Ja. Dus als je zo bezig bent met uiterlijk vertoon, hoe heb je tijd om zelf te genieten? Waardoor de sfeer ook leuker wordt. Waardoor wij als muzikanten ook gewoon iets hebben van, hé, we krijgen energie, dus wij gaan ook beter spelen. Dus het hangt af van verschillende factoren, denk ik. En ja, culture, cultuur. Even over die genre, hè. Jij speelt verschillende genres. Op het liedje van jou, Kidia, wat voor genre zit allemaal in? Wat voor soort muziek? Het nummer Kidia is eigenlijk een fusion en eigenlijk het eindproduct van het leven tussen twee werelden. Dus ik ben zowel op de Antillen opgegroeid als in Nederland. Dus je hoort in Kidia hoor je reggae, je hoort tamboe, je hoort ook wat klassieke muziek, want ik heb klassieke violisten en cellisten erbij gehad. Je hoort rock en je hoort, ja, ik weet niet of ik reggae al heb gezegd, maar reggae. Er was eentje, ik ga even spieken, als ik het snel bij de hand kan hebben. Ik kan het niet eens uitspreken, man. Psychedelic of zo. Psychedelic rock. Ja, psychedelische rock, dat is ik luister veel naar Sting en de Police. Sting is een zingende bassist en hij was heel lang en is heel lang mijn voorbeeld geweest. In songwriting en bassen en goede songs schrijven. En hun muziek is ontstaan een beetje in de jaren 70. En in die tijd heb je heel veel experimentele muziek gehad. Ja. Want de mensen waren gewoon echt knetterstoned en er zat aan LSD, dus geestverruimende middelen. Dus de muziek was ook veel ruimer dan. Ja, het raakt je nog steeds. En daar haal ik ook gewoon invloeden vandaan. Wat ben je zelf allemaal van plannen? Want je stond dit jaar op Kwaku. 2 keer, dus met Raybase en met Kiss Me. Kiss Me is mijn side project waarbij ik eigenlijk live kizomba, compa en ja, wat nog meer, samba. Ja. Dus eigenlijk is het een soort van coverband, maar voor ja, hits en African influence music. Wat ik van plan ben. En Diaz Latino stond je ook? Ja, in Amersfoort met Kiss Me. Is dat een beetje wat je allemaal wilt? Ja, man. Ben je trots weet je dat hoorde? Toen je Kwaku, Diaz Latino van yeah. Weet je waarom ik heel trots ben op mezelf en ook op mijn team? Ik speel niet echt dus met Raybase en Kiss Me speel ik niet in dienst van een ander artiest. Ik doe het voor mezelf. Dus op het moment dat ik geboekt word ik geboekt voor wat ik doe, voor wat ik heb bedacht. Ja. En telkens als ik geboekt word en als ik daar zo sta en ik heb mensen om me heen, heb ik iets van, yo, wat ben ik blessed dat er mensen zijn die geloven in mijn gekke ideeën, dat ze met mij hier staan op het podium. We krijgen ook een zakcentje ook nog, dus we krijgen het gewoon goed beet. We hebben een leuke tijd en ja, mensen worden er blij van. Ik kan mensen waarde geven door middel van muziek. Ja. En daar ben ik echt trots op. En dat ik dat niet alleen namens een andere artiest kan doen, maar dat ik zelf ook die connecties aan het opbouwen ben. Voor jezelf? Voor mezelf, ja. Man. Like, ownership is voor mij heel belangrijk geworden, man. Want in dienst spelen voor iemand, en vooral in de muziek, is lastig. Want wat als volgende week een andere bassist is die beter is of die beter past bij het plaatje of whatever excuus iemand heeft om niet meer met jou verder te gaan. Wat ga je dan? Dan ga je thuis zitten en dan heb je geen gigs meer en dat wilde ik voor mezelf voorkomen. En ik wilde dat op een hele leuke manier doen en ook op een manier doen waarop ik dicht bij mezelf blijf. Ik vind reggae leuk, ik vind bassen en zingen leuk. Ik bedenk een concept, Raybase, waarmee ik eigenlijk de stem en de bas van Curaçaose reggae wil. Ja. En aan het worden ben. En eigenlijk ook gewoon durf te zeggen dat ik dat ben. Ja. Nu je het toch daarover hebt, over Raybase, hoe is die naam ontstaan? Ik heb net als
elke Curaçaoenaar ontzettend veel bijnamen. Ja. Dus Rie, Rio, Ray, Riri. Dus een van die namen is, uiteindelijk werd het Mr. Rie. Mr. Rie allemaal. Mr. Rie wordt Mr. Ray, want Ray is natuurlijk licht. Maar Ray betekent ook wijsheid. En ja, het werd dan Mr. Ray. En uiteindelijk, ik speel dus drums, gitaar, bas, een beetje toetsen. Op een gegeven moment moest ik een keuze maken van welke van die instrumenten ga je nou spelen. Want je hebt niet genoeg uren in een dag om al die instrumenten optimaal te spelen. Ja. Dus dacht ik van, ik kies de basgitaar, want het is en ritmisch en het is melodisch. Dan ben je wel, kijk, de basgitaar is een soort van onzichtbaar instrument, maar het is zo powerful dat mensen het niet doorhebben, man. En eigenlijk dat paste destijds heel goed bij mijn karakter. Ik was altijd de guy een beetje in the bag, een beetje shy. Dus vandaar, dan werd het Ray Bass, man. En het is blijven hangen. Je wist niet toch wel dat je bass rookte? No, bass not, no. Dat niet. Nee, man. Nee, man, nee. Waar ben je uiteindelijk naartoe, ja? Dus ja, je wilt eigenlijk je eigen muziek maken. Waar zou je eigenlijk willen staan? Waar ik zou willen staan? Korte termijn, Hoogstraten, 2 keer. Dus met Ray Bass en Kiss Me. Want ik geloof dat we echt de potential hebben om daar te staan. En waar ik zou willen staan? Ik zou net als Nicole Bus ook gewoon Tiny Desk willen spelen met mijn bandje. Dus ik wil gewoon geen limits hebben. Ik wil gewoon worldwide, man. Het kan, het is possible, het is mogelijk. Isaline heeft in deze seat gezeten. Zij is BBC heeft een mini-documentaire over haar gemaakt. Curaçao, whatever that means. Maar geboren op Curaçao. Dus there are no limits, man. En ik heb mezelf ook omringd door mensen die hele grote dingen hebben gedaan. Dus het is echt mogelijk. En als je eenmaal in dat netwerk zit en jullie upliften elkaar, dan is het gewoon een kwestie van tijd. Dus korte termijn, Hoogstraten. Dus ik ga jullie linken. Ik ga jullie mailen. Dus volgend jaar kunnen we eigenlijk... Ik geloof in. Ja? Aandelen, 100%. Want je hebt nu ongeveer 12 maanden de tijd om eraan te werken. Ja, ik heb een mail klaar liggen. Ik wacht op het promomateriaal. Dat als je play drukt, het promomateriaal. Het enige wat je me vraagt is, hoeveel? Ja, dat zo. Ik heb geluk, man, dat ik los van muzikant zijn heb ik ook media en entertainment management gestudeerd. Ja. En dat heeft mij geleerd hoe je opportunities kunt zien en ook omzetten in echte kansen voor jezelf. En daar ben ik in het begin vooral met mijn vader, die supportte de muziek niet. En dat snap ik nu, dat ik ouder ben. Maar het was een onzekere wereld en dit en dat. En mijn vader is zelf wiskundige, dus hij heeft gestudeerd, dit en dat. Hij wilde met alle goede intenties mij ook die kant op duwen. Ja. En de kant van zekerheid. Maar hij komt van een andere tijd. En wat wij als de huidige generatie moeten weten is, onze tijd biedt andere kansen en mogelijkheden dan de tijd van onze ouders. Dus het heeft niet zo heel veel zin. Kijk, natuurlijk moet je luisteren naar het advies van je ouders. Maar jij woont nu, jij leeft nu. Dus het is jouw tijd om te bepalen wat goed voor jou is en welke kansen jij hebt. Wij hebben zoveel kansen nu, vooral met muziek. En muziek kan zoveel geld leveren, maar dat is niet normaal, man. Je kunt met een goede hit 1 jaarsalaris gewoon binnen. Kan. Of gekker zelfs. Je krijgt geld als je videoclip veel streams heeft. Je krijgt geld als je op Spotify streams hebt. Je krijgt geld als je op een nummer hebt gebast. Je krijgt geld om te bassen. Dus er is zoveel terugkerend inkomen in muziek. En had ik dat eerder geweten, was ik misschien wat minder gestrest in het begin.
Je kunt les geven, je kunt workshops geven, je kunt voor bedrijven spelen. Het is zoveel mogelijk, zoveel manieren om geld te maken, man. Maar misschien is het ook een cultuurdingetje. We komen uit, ja, in onze cultuur kennen we niet verdienen met creativiteit zoals het tegenwoordig gebeurt. Even trouwens over geld verdienen met jouw muziek. Jij zit ook in een reclamespot, jouw muziek dan? Ja, want ik heb gelukkig gehad zo'n G-Star reclame. Heb ik de vocals ingezongen. Ik heb ook voor Spinning Records heb ik ooit een song geschreven. Die heeft ook een paar miljoen op YouTube. Ja. Het zijn dingen waar ik gewoon gezegend mee maar ben dat die zijn gekomen. Hoe kom je daar terecht bij bij een G-Star bedrijf bijvoorbeeld? We willen een spotje maken en ze denken, hey, Ray-Base. Nee, zo is het niet. Was het maar zo, want als het zo is, dan zou ik jullie komen ophalen. Nee, in de muziek doe je veel contacten op. Ja. En een hele belangrijke contact van mij is Boy Bianchi. Dus, hij had een studio in Den Haag. Waar ik een album moest inspelen op bas. Ja. En het klikte gewoon onderling. En ik kwam vaak bij hem terug om met hem te chillen en te werken aan mijn muziek en te werken aan ideeën die hij heeft. En dat G-Star ding is gewoon iets wat ik vorig jaar ergens heb ingezongen. Helemaal ben vergeten dat ik het überhaupt heb ingezongen. Ja. En hij heeft al die contacten, want hij werkt voor al die grote merken. Doet daarvoor de audio. Krijg je gewoon een belletje van, hey, luister, er komt geld jouw kant op. Het is voor iets wat je hebt ingezongen, je ziet het wel. Oké, is goed. Ik zie het wel en ik ben altijd iemand, ik noem me maar ongelovige Thomas, maar ik ben eerst van het zien dan geloven. Dus ik was even wachten, gaat het echt gebeuren? Ik zei ja, het gaat gebeuren. Kreeg ik deze week de final versie ervan, die is geüpload. En denk je gewoon echt, yo, is jouw stem in een G-Star reclame met Max Verstappen, allemaal groot gedoe. Mijn stem. Dat is dope, man. Dat is gewoon echt nice. En je krijgt er ook wat voor ook nog. Onverwacht. Wat is het eerste wat je deed toen je zag dat het echt zo is? Gewoon direct delen van de broadcast. Hey, luister goed. Goed luisteren. Hoe is je stem? Mijn handtekening. Ja. Weet je eigenlijk dat mensen je eigenlijk niet moeten vergeten of gewoon mee moeten tellen? Want die reclamespotje, jouw muziek zit erop. Je hebt een liedje gemaakt met Easily Kalister en Sizzle. Je zat in Caché, Isize. Tel je gewoon mee? Ja, ik geef het gewoon tijd, man. Ik geef het gewoon tijd. En ik ben blij dat... Ik ben blij met waar ik nu ben en hoe ik nu word ontvangen, weet je, ook door jullie gastvrijheid. En er zijn mensen die mij gewoon dagelijks volgen en ook berichten sturen, dus we viben met elkaar. Omdat als je muziek uitzendt, zend je eigenlijk een deel van jezelf uit. Juist, klopt. Dus je hebt eigenlijk door middel van je muziek een relatie met mensen die je misschien niet eens kent. Dus, net zoals bijvoorbeeld een Iselin Kalister een hele grote invloed is geweest voor mij in mijn muziek. Want zij maakte muziek dat niemand anders maakte, man. En Levi Sivani is ook zo iemand. En ik voel dat ik zelf ook wat te zeggen heb. En ik wil eigenlijk bekend worden door wat ik doe. Niet per se als die guy die in Caché heeft gezeten of de guy die hier zijn band zat. I'm happy the way it is now, want op het moment dat het gebeurt, weet ik dat het is omdat Ray-Base zo'n grote hit heeft gescoord of hij vertegenwoordigt zoiets zo groots waar mensen zich verbonden mee voelen. En dat heeft gewoon tijd nodig. Heel vaak willen mensen direct 2 miljoen volgen. De African identity, weet je wel. En daar haal ik gewoon veel kracht uit, man. Ontzettend veel kracht. Luisteren jullie naar Burna Boy en zo? Dus we zijn verplicht erna te luisteren tegenwoordig. Nee, maar die Afrobeats. Welke? Wie? Burna Boy. Ja, hij heeft hem sowieso wel ergens gehoord, maar hij weet niet wie het is, denk ik. Denk het niet, nee.
Nee, maar daar luister ik ontzettend veel naar. Want Ja. daar haalt de wereld gewoon heel veel inspiratie vandaan, man. It's always been Africa, man. Altijd. Met de middelen en cultuur. Ja. Nee, dat is iets, denk ik, ja, wat eigenlijk belangrijk is voor ons allemaal eigenlijk. Om te weten wie we zijn en waar we Juist. vandaan komen. Want daar haal je, als je weet wie je bent, dan straal je wat anders uit. En dan spreek je vanuit zekerheid, weet je. En dan ben je ook niet makkelijk om ver te krijgen. Ja. En dan raak je jezelf ook niet kwijt als succes er eenmaal is. Want daar waak ik ontzettend voor. Om jezelf te blijven. Ja, om jezelf te blijven, want in de muziek er komt zoveel op je af, man. Zoveel aandacht. En het is niet altijd gezond voor iemand, man. Nee. Nee, man. Iedereen wil, dus op het moment dat iedereen iets van je wil, media belt je en dat soort dingen, dus het is Ja. je ego, als je ego niet... Gebroeders wolf in je DM en zo. Ja, man, dat soort dingen. Nee, kan ze heen is wat. Nee, maar de muziek Ja. en fame en geld en even in een seizoen zijn waarbij je gaande bent, dat als je jezelf niet kent, kun je jezelf er echt in kwijtraken. Ja. En dat is niet... om dat te behouden, dat succes te behouden, is het altijd goed om centered te zijn in jezelf. Weten wie je bent. Jij bent zelf verantwoordelijk voor je eigen happiness, man. En als jij zelf niet happy bent, kun je Klopt. andere mensen ook niet Klopt. happy maken. Ja. Echt cliché, maar het is echt waar, man. Wat kunnen we nog meer van Rebase verwachten? Nou, binnenkort heb ik mijn eigen live sessie van 2 nummers. Dus Monday Breakups, mijn laatste single, en Kidia heb ik live opgenomen Ja. in 100 Studios. Onder videobegeleiding van Battle Studios. Ja. Het wordt echt een dikke video. En ik geloof dat deze video, net als die cachet video die ik had gebast en andere video's die deuren voor mij hebben geopend, ook meer deuren gaat openen voor mij. En ik verwacht zeker Hoogstraten 2 keer. Net als ik Kwaku 2 keer dit jaar heb gespeeld met mijn eigen act. Jullie kunnen van Rebase een upcoming single In My Bed kunnen jullie verwachten. Want met Rebase maak ik muziek in het Engels en echt reggae, afro-oriented. En eigen events, daar ga ik niet zo heel veel over zeggen. Oké. Dus je bent van plan om ook Ja, ik heb feesten plannen, te gaan? man. Ik wil ook een platform maken voor ongekend talent. Ja. Of talent die echt een boost nodig heeft. Met video en audio. Maar als er ook aan. als je over event praat, praat je dan over kleine feestjes of festivals? We beginnen klein. Klein, ja. Ik ben trouwens in Soest, vanaf morgen ben ik officieel cultuurcoach. Dus Klopt, cultuurcoach zijn houdt in dat ik verbindingen moet leggen tussen verschillende, dus tussen kunst, welzijn, sport en ja, natuurlijk muziek. Dus daar krijg ik ook een verantwoordelijkheid om events te organiseren. Dus mijn creatieve brein en alles wat ik op mediagebied heb geleerd, mag ik inzetten in deze rol. En ik ben echt gelukkig, man. Ik zeg je heel eerlijk. Eindelijk een job waarvan ik zeg van dit ben ik. Het is op mijn lijf geschreven. En dat gaat me dus stabiliteit bieden en ruimte om meer ook mijn eigen ding te doen. Hoeveel tijd besteed je per dag aan jezelf? En dan praat ik over je muziek, de dingen die je wilt doen, hoe je het wil aanpakken. Dat is een goeie. Ik moet eigenlijk beginnen te noteren hoeveel het is, want ik kan gewoon doorslaan daarin. Ik kan soms gewoon de hele dag gewoon zitten schrijven of dan produceer ik een stukje van het liedje en dan laat ik dat en dan ga ik wat anders doen of dan ga ik even lezen om meer te weten over de industry. Dus ik ben er eigenlijk de hele dag mee bezig. Maar als die kleine er is, dan weet je het al, Peppa Big. En eist die alle aandacht. Dus dan gaat het even minder, maar ik probeer wel gebalanceerd te zijn. Ik heb een huis, ik heb ook een vriendin. Dus ik kan daar niet altijd in doorslaan zoals vroeger. Hoe combineer je die leven met je al drukke leven, wat je eigenlijk al hebt als muzikant? Het is niet altijd makkelijk.
Ik heb een van kalender. je vriendin trekt wel eens aan je bios, Ja, maar heftig. eten, Ja, heftig. dit, dat. Hij heeft het op zichzelf. Heftig. Oh, heftig. Ja, maar ik ben van nature niet iemand die veel houdt van plannen. Ja, Dus ik hou wel van plannen, maar als het gaat om business wel. ja. Maar plannen van wat ik ga eten, waar ik heen, wanneer ik nou, daar heb ik moeite mee, man. Dus wat mijn doel is, wat ik nu ook heb gedaan, ik heb een kalender gekocht. Ja. Een grote kalender met namen van mezelf, vriendin, wanneer mijn zoontje bij me is. En alles opgeschreven. Ja. Zoveel mogelijk. En dan weet je ook van oké, wanneer heb ik tijd voor mezelf? Wanneer moet ik tijd voor mezelf nemen? Want dat is ook belangrijk. Wanneer moet ik echt tijd nemen voor mijn familie, voor mijn moeder, mijn broertje. Want we zijn nog steeds een gezin, Ja. zo zeggen. Dus Rien heeft een tegenslag gehad. Ouders. ik heb zoveel tegenslagen gehad. Je ouders zijn gescheiden. En Mr. W dan? Heb jij Mr. W een tegenslag gehad? Oh ja hoor. Ja, Artiestenleven genoeg, heb ik dat al genoeg, even ja, maar ja, artiestenleven, ja, heel veel tegenslagen man. Kan je eentje noemen die nog steeds echt hoog in je boog zit? Waarvan je misschien Nee. wel blij bent dat het is opgelost of dat je eruit bent gekomen. Tegenslag, ik noem het niet een tegenslag, maar de song Kidia was mijn vierde single. Vierde single, ja, even kijken, nee, dat was mijn derde. Ik had een hit gescoord met Iseline en Sizzle, een Antille-hit. Ja. En daarna dacht ik van, de Kidia is mijn meest muzikale nummer ever, man. Dus ik heb dit en dit gedaan, dat is mijn grootste productie. En die werd niet ontvangen op Curaçao. Niet. Op dat moment. Nee, er werd mij gezegd dat het is te slow voor primetime of een of andere BS excuse of zo. Terwijl als je luistert naar het nummer, is het precies wat Curaçao op dat moment en misschien nu meer dan ooit nodig heeft. Want het spreekt over Kidia. Dus wanneer gaan we dat stoppen tegen onszelf te vechten? Dus daar gaat het de song over. Als mensen het willen checken, check het op Spotify, YouTube. Binnenkort komt er ook een live versie online. Maar die song werd op dat moment niet ontvangen. En dat deed me op dat moment zeer. Want je steekt tijd, geld en energie om een song te maken en je hoopt dat het mensen bereikt. En het bereikte ook een paar mensen, maar het ging niet op het... Ik was misschien verwend door die Antille-hit, weet je, van, dat ik voelde dat ik entitled was om... Ja, dat mensen er heel uitbundig over zouden reageren, maar dat is niet gebeurd op dat moment. Maar een tijdje terug was er een aanslag in... Wat was het? In Nieuw-Zeeland, in die Christchurch gebeuren. In die kerk. Ja. Maar in die tijd was Monday Breakups, mijn nieuwe single was uitgekomen. Had ik een playlist benaderd van, weet je, dit is mijn nieuwe single, Monday Breakups, misschien is het iets voor jullie playlist. Hadden ze die Monday Breakups gezegd dat het iets te uptempo is, maar ze zijn meer into dub, iets meer dat rustige reggae. Die Kidia lijkt me wel wat. Oh, oké, die? Ja, wat betekent het? Het betekent Kidia, dus wanneer zullen mensen stoppen met tegen zichzelf te vechten en unity en zo. Zei ik, wow, dit is precies wat wij hier nodig hebben in Nieuw-Zeeland. Dus hebben ze mijn song in de playlist gedropt. In Nieuw-Zeeland? In Nieuw-Zeeland, in die Christchurch. En je eigen mensen. En mijn eigen... Ja. Maar we zijn nu kijk, die song had ik geschreven, de Kidia, op het moment dat Herman Wiels vermoord werd. Het had me zo geraakt, man. Dus die song kwam, het is een van de songs die gelijk was gekomen. Ja. Kant en klaar, van God of universe, whatever het is. Kant en klaar gekregen. Dus ik had het met die pijn heb ik het ook geschreven. Ja. Dus als je ernaar wilt luisteren of niet, die vibe zit er wel in. Dus op het moment dat je play drukt, dit is marketing, hè. En ze gaan die song opzoeken. Nee, maar dat, man.
Dus dat was eigenlijk een beetje een tegenslag op dat moment. Maar het heeft mij ook geleerd van, Dus maak muziek zonder verwachting. Doe gewoon je best. En op een gegeven moment net als kinderen, je laat ze gaan. Laat het gewoon los en laat die song zijn eigen leven leiden. En hij komt losgelaten dan? Door gewoon ik heb 3 jaar niks gereleased, man. 3 jaar, maar ik ging ook... Is je zo heel erg... Nee, ik kwam toen Earsize en Cachet en zo, dus ik ging meer in dienst spelen. Dus ik was teleurgesteld, ja. Maar ik ging ook werken aan mijn eigen, ja... Ik wilde het Curaçaose publiek beter leren kennen. Ja. Want ik heb me onder andere door de kerk als streng gelovig opgevoed, dus mocht niet naar feesten en zo. Ik wilde wel weten wat het allemaal inhoudt. Wat is een feest? Wat gebeurt er bij een feest? En ik heb het meegemaakt als artiest, niet als bezoeker. Maar mijn eerste keer dat ik op feest was debuut, man. Dat moest ik debuteren met Cachet en Jens was er. En ja, ik wilde wat is die leerschool? Hoe maken Curaçaoënaars muziek? En wij maken muziek op zo'n niveau, bro. It's crazy. Die guys, ze verdienen meer credit voor wat ze doen, man. Maar wat ga je ermee doen als je er niet klaar voor bent? Klopt. En ik ben nu in een journey, man. Mijn journey is... Ja, nog steeds van, elke dag, wie ben ik eigenlijk? Wie wil ik zijn? Waar kom ik vandaan? En ik ben, zoals ik al zei, mijn ogen zijn gericht op Afrika, man. Roots. Ik wil volgend jaar een soort van onderzoek doen naar mijn hele, dus de stam. Waar kom ik vandaan, man? Wie zijn mijn voorouders? Waren ze slaven? I don't know. I guess, maar dat weet ik niet. Ja, kan jij ons even je stem laten horen? Mijn stem laten horen? Ga even kijken welke song. Misschien Kidia, als je wil dat mensen Kidia gaan... Die Kidia is meer een spacey ding, dan moet je effect hebben zo. Geen autotune, ik doe geen autotune zo, maar het is meer een spacey song. Ik zal even kijken welke song, even denken. Eventjes denken. Want ik wil geen cover doen natuurlijk. Even denken. Ik ben Ray Bass, weet je. Ik ben Ray Bass, ik ben gewend altijd een song, een gitaar in mijn hand te hebben. Even denken. Pak je eigen gitaar. Ik geef een stukje van In My Bed, in het begin. Dus, die moet nog komen. Die moet nog komen. Check. In my bed, light up a spliff and listen to coffee. In my bed, show you all the wonders of the world. Oh yes you did. In my bed, I give you everything you were dreaming of. In my bed, my bed. Stukje. Maar met band. Exclusief mensen, hè? Exclusief. In mijn bed. Grootste plannen met die song. Ik denk we moeten een Gebroedershof anthem gaan maken. Sowieso, man. Alle artiesten erop. Ik zeg het serieus, als jullie audio nodig hebben voor dit, let me know, man. Ik laat de echte wall van. Ja. Branding, joh. Sterk, maar lekker, man. Nee, maar dope zang ook, man. Ja, ik weet niet, man. Ga je er veel wat mee doen dan alleen bas? Of ja, dus met die Boy Bianchi, zeg maar, onder andere, en ook gewoon zelf, is het mijn intentie om ook gewoon songs die niet voor mij zijn, want ik haal inspiratie en informatie uit van alles. En sommige songs passen gewoon niet bij mij, gewoon, dat weet ik. Maar dat die songs ook gewoon een plek krijgen, is het mijn doel om bijvoorbeeld onder met Boy Bianchi te werken van kijk, dit is een concept, ik weet niet wat ik ermee moet, maar
als je iemand vindt die daarin geïnteresseerd is, go ahead. Zo heb je mensen die ghostwriters zijn. Die schrijven voor allerlei artiesten zonder zelf de zang te hebben gedaan bijvoorbeeld. En dat lijkt me, dat wil ik sowieso verder blijven doen. Ja. Ja, ik kijk eigenlijk uit naar collabs, man. Collaborations met andere artiesten. Noem eentje ook. Eentje waar ik zeker mee ga samenwerken is Riet Moriel. Is voor mij een van de meest getalenteerde Arubaanse rappers. Ja. Ik wil natuurlijk dicht bij huis blijven in het begin. Maar hij zeker, man. Zeker. Ik wil graag werken met mensen die op hetzelfde level zitten. Ja. Wie nog meer? Ik vind het altijd een beetje moeilijk met collabs. Want je moet... Kijk, sommige mensen waar ik mee wil collaben heb ik nog niet persoonlijk ontmoet. Dus ik weet niet hoe ze in person zijn. Ja. Is dat belangrijk? Moet dat klikken? Dat is echt heel belangrijk, man. De frequentie, dat je op dezelfde frequentie zit. Want als je niet zo zit, dan gaat er ego clash komen of whatever. Dus iets... Of je gaat niet aan elkaar irriteren of er komt niks uit. Dezelfde vibe is, hetzelfde niveau, dezelfde tijd is belangrijk, man. Dan is het een win-win en niet dat één artiest er wat aan heeft en de ander niet. Ja. En ik heb heel veel artiesten, ja, toch wel redelijk veel artiesten ontmoet in mijn korte tijd als muzikant. En soms is de persoon die je hoort op de plaat totaal niet de persoon die je in person ontmoet. Ja. En kan wel een dingetje zijn. Ja, kan je even andere mensen motiveren om in beweging te blijven? Die misschien een tegenslag hebben en dan denken van hé, ik kap ermee. Misschien je eigen collega's, dus muzikanten natuurlijk dan. Hey, tegenslagen zijn er om je gewoon sterker te maken, man. En gebruik die tegenslag als een soort van elastiek om naar voren te gaan. Maar natuurlijk, spanning is niet leuk. En op het moment dat je iets moeilijks meemaakt, snap je heel vaak niet waar het je naartoe wil leiden. Maar opgeven is geen optie, man. Sommigen van jullie zijn zo dicht bij jullie droom of jullie doel. Maar jullie hebben maar 1 of 2 tegenslagen te verwerken to get there. En ik zie het zo als je zegt van wat het ook is wat je wilt worden. Je wilt hip-hop danser worden, je wilt accountant worden. Biomedisch, nog wat. Whatever het is wat je wilt worden. God, universum, wat je het ook wil noemen, gaat je testen. Wil je dit echt? Wil je dit echt? Er zijn heel veel mensen die zeggen dat ze dingen willen. Maar het ding wat je wilt kost gewoon... Het kost je tijd, het kost je energie, het kost je doorzettingsvermogen. En als het jouw droom is het dat allemaal toch waard. Dus just go for it, man. Go for it. En als je voor iets gaat, ga 100%. Want God, universum, die ziet ook gewoon als je twijfelt. Ga 100. Want als je die 75 gaat, 75% is toch niet helemaal. Dus je krijgt het ook niet helemaal. Snap je? Dus daar geloof ik in. Ga 100% in wat je wilt doen. Want in mijn geval, muziek is niet iets wat je 50-50 kunt doen. Het werkt voor mij niet helemaal. Het is alles of niets. En in mijn geval is het ook zo van... Ik ben cultuurcoach geworden, man. Dus dat is voor mij een soort van sign van... Oké, je hebt allemaal dingen meegemaakt. Je hebt dit meegemaakt. Je werken bij het Burger King. Werken hier, dat. Van alles. Studie gedaan, dit. Maar muziek is jouw ding. En als jij dat eenmaal gelooft... En toen ik dat ben gaan geloven van... Hey man, ik ga gewoon 100% voor de muziek. Ja. Dit moet lukken, alles of niets. Ik heb ook een kleine. Dus het moet werken. Moet. En dan ben je ook minder afgeleid. Heb je minder twijfel. En je energie gaat dan... Je groeit. Ja. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Ongeacht wat je
It's been 2 whole days that I did not hear from you. So I'm guessing what you said to me is true. You don't want me, you don't need me anymore. That's why I packed my things and walked straight through that door. Made love on a Friday, you said that everything is okay. Had dinner on a Saturday, you said you're going out with your friends. I called you up on a Sunday, but you didn't pick up your phone. You texted me on a Monday, you said that I should leave you alone.